Voor het versterken van de IJsselmaardiek is de oranje man 400.000 kub groen verpleegd. Er wienen 10.000 ritten met een zwiere vrachtwagen vernedig. Omdat het meisje het met waar is het werk 3 maanden eerder kleren als plant en dat waait je het viert aan de eind van het tracé. Boeren, burgers en buitenlui. Hierbij verkondig ik dat de dijk officieel veilig is verklaard. Deze dijkversterking is gereed en alle inwoners van Friesland zijn de komende 50 jaar veilig achter de dijk. Het sterker meidje van 5 kilometer dik kostte 10 miljoen euro en is uitgevoerd als onderdeel van het landelijke Heegwetterbeschermingsprogramma. Na deze 5 kilometer Zuiderzeediek is er van Waterschip Friesland een nieuwe uitdagings. Nou, wij zijn op dit moment bezig op Ameland met een heel groot project nog. Maar de eerstvolgende is de Lauwersmeerdijk. Die moeten wij versneld ompakken, is bleken. Die gaan we vol financieren als Waterschip volledig. En dat gaat ongeveer hoe draaien hier is dat een werk wat aan de orde is. De nieuwe Grienendiek moet Lemmer en het verdere achterland de komende 50 jaar veilig en droog houden. Maar hoe komt het na 50 jaar? Is met de komende klimaatverandering en hegere zeespiegel net volle meer nodig? Dit is een programma voor de komende 50 jaar. Maar wij zijn ervan overtuigd dat wij, de generaties na ons, dat die zeker van nieuwe opgaven komen te staan vanwege die klimaatverandering, de zeespiegelstijging enzovoort. Waterschip Friesland investeert de komende jaren 10 miljoen in het veiliger en beter maken van de dieken. Uitgangspunt is dat de waterschipslessen van de inwoners net meer omheen gaan als de inflatie.